Free audio post-production by alphonic.com. Amen. Welkom iedereen. Halleluja in de huis van de Heer. Bienvenidos a todos en la casa del Amen. Señor. Het is goed om zoveel mensen te zien vanmorgen. Y es muy bueno ver tantas personas esta mañana. Halleluja. Het is echt een zegening, praise God. But God is aan het doen. Y esto es Amen. seguro de que el Señor lo Amen. está haciendo. Amen. En dan ook na de dienst vandaag, dat is mijn vrouw heeft gezegd, we zullen een financial plaatje aan je laten zien. Y después del culto, como dijo mi esposa, vamos a tomar el tiempo para mostrarle Over wat is wel binnengekomen en wat is uitgegaan. acerca de todas las finanzas que han entrado y salido. Amen. Praise God. God is good. Hallelujah. Dios es bueno. En we zullen kijken zelf naar de financiën en ik dacht, wauw, wat heeft God voor ons gedaan dit Y jaar? yo estaba Amen. viendo las finanzas y yo dije, Amen. wow, todo Praise lo God. que ha hecho el Señor para Amen. con Let's give the Heer nosotros. a hand clap. Praise Vamos God. a darle un aplauso al Señor. Amen. Amen. Praise God. Gloria a Amen. Dios. Hallelujah. Let's gaan naar het woord van God. Y Amen. vamos a la palabra Amen. de Dios. Hallelujah. Let's opstaan. Vamos a ponerlos en pie Maak je Bijbel open naar 2 Samuel hoofdstuk 6. y vamos a abrir nuestra Biblia en 2 de Samuel capítulo 6, 2 Samuel hoofdstuk 6 vers 1 tot en met 7. desde el versículo 1 hasta el 7. Amen. 2 Samuel hoofdstuk 6 vers 1 tot en met 7. Ik wil ook onze gasten verwelkomen vandaag. Praise También God. quiero darle las bienvenidas a nuestras visitas. Ik ben blij dat je hebt gekozen om ons te bezoeken. Praise God. Y estoy contento de que nos haya visitado hoy acá. Amen. Je hebt wel ergens anders kunnen zijn, maar je koos om hier te zijn. Pudo haber estado en otra parte, pero usted Amén. escogió estar aquí hoy. Amen. Amen. Praise God. 2 Samuel hoofdstuk 6 vers 1 zegt, daarna verzamelde David wederom alle aangelezen in Israël, 30.000. 2 de Samuel 6:1. David volvió a reunir a todos los escogidos de Israel, 30,000. Vers 2, en David maakte zich op en ging heen met al het volk dat bij hem was van Baalim, Juda, om van daar op te brengen de ark Gods, bij welke de naam wordt aangeroepen, de naam van de Heer, de Heerscharen, die daarop woont tussen de cherubim. 2. Y se levantó David y partió de Bala, de Judá, con todo su pueblo que tenía consigo, para hacer pasar de allí el arca de Dios sobre la cual era invocado el nombre de Jehová de los ejércitos, que mora entre los querubines. Vers 3, en zij voerden de ark Gods en nieuwe wagen en haalden ze uit het huis van Abinadab, dat op een heuvel is. En Uza en Ahio, zonen van Abinadab, leidden de nieuwe wagen. 3. Pusieron el arca de Dios sobre un carro nuevo y la llevaron en la casa de Abinadab, que estaba en el collado, y Usa a Ahio, hijo de Abinadab, guiaban el carro nuevo. Vers 4, toen zij hem nu uit het huis van Abinadab, dat op de heuvel is, met de ark Gods wegvoerden, zo ging Ahio voor de ark heen. 4. Y cuando lo llevaban de la casa de Abinadab, que estaba en el collado con el arca de Dios, Ahio iba delante del arca. Vers 5, en David en het ganse volk, het ganse huis Israël, speelden voor het aangezicht des Heeren met allerlei snaarspel en dennenhout en het harpen en met luiten en met trommelen, ook met schellen en met cymbalen. Y David y toda la casa de Israel danzaba delante de Jehová con toda clase de instrumentos de madera de haya, con arpas, salterios, panderos, flautas y címbalos. Vers 6, en als zij nu kwamen tot aan Natsons duursvloer, zo strekte Uza zijn hand uit aan de ark Gods en hield ze, want de runderen strijkelden.
Versículo 6. Cuando llegaron a la era de Nacón, Usa extendió su mano al arca de Dios y la sostuvo porque los bueyes tropezaban. Vers 7, toen ontstak de toorn des Heren tegen Uza. En God sloeg hem al daar om deze onbedachtzaamheid. En hij stierf al daar bij de ark Gods. Versículo 7. Y el furor de Jehová se encendió contra Usa y lo hirió ahí Dios por aquella temeridad y cayó ahí muerto junto al arca de Dios. Ik weet dat wat er met Uza hier is gebeurd is heel verschrikkelijk. Yo sé que lo que ha ocurrido aquí es terrible. En ik geloof dat er is iets dat wij van hier kunnen leren. Praise God. Y yo creo que podemos aprender algo de acá. Amen. Let's bidden eventjes voor de woord van God. Vamos a orar para la palabra de Dios. Amen. Heer Jezus, dank u voor de woord dat u heeft aan mij gegeven vandaag. Ik bid in Jezus' naam, help mij om te spreken. Help mij vertalen om het te vertalen. Laat het in ons hart komen en laat het tot ons spreken. Ik bid het in de machtige naam van de Heer Jezus Christus. In Jezus' naam. Amen. Praise God. En voordat je gaat zitten, Y antes de que se siente, zeg tegen de persoon naast u, dígale a la persona al lado suyo, ik heb goede bedoelingen. tengo buenas intenciones. Ik heb goede bedoelingen. Tengo buenas Ik heb goede intenciones. bedoelingen. Tengo Amén. buenas intenciones. Amen. Amen. Ik heb goede bedoelingen. Amen. Ik heb goede bedoelingen. Tengo buenas Ik heb intenciones. bedoelingen. Ja. Amen. Amen. Ik heb goede bedoelingen. Amen. Amén. Als wij denken aan wat Uza deed en waarom hij het deed, Cuando pensamos en lo que Usa hizo y por qué lo hizo, is het moeilijk te begrijpen waarom God hem zo hard heeft gestraft voor wat hij deed. es tan difícil entender por qué Dios lo castigó severamente. Uza strekte zijn hand uit om de ark te stabiliseren. Él extendió su mano para poder estabilizar el arca. Hij strekte zijn hand uit omdat hij dacht dat de ark zou vallen. Y él sostuvo con su mano porque él pensaba que el arca se iba a caer. Toen de assen struikelden en de kar begon te schudden. Y cuando los bueyes tropezaron y el arca empezó a temblar, Het lijkt erop, sacudirse, dat Uza iets goed bedoeld, goeds probeert te doen. y pareciera como que si Usa estaba tratando de hacer algo bueno. Amen. Er is geen aanwijzing dat Uza kwaad of slechte bedoelingen had. Ahí no hay ninguna indicación de que Usa estaba haciendo algo malo. De reden dat wij Gods oordeel over Uza niet begrepen, Y la razón por la cual nosotros podemos pensar en que Dios no is omdat, entendía a Usa, is omdat wij omdat wij enkele zeer belangrijke instructies over het hoofd zien. es porque nosotros vemos las instrucciones más importantes y la dejamos pasar. Instructies hoe die ark verplaatst moest worden. Y eran instrucciones cómo el arca tenía que ser trasladada. Laten we lezen hoe Gods Laten we lezen dat God beval dat de ark verplaatst moest worden. Vamos a leer cómo quería Dios que el arca fuera pospuesta en otro lugar. Halleluja. Ik denk, de reden ik heb een beetje moeite mee om te spreken. Y yo creo que la razón por la cual yo tengo dificultad para hablar, Ik studeer Spaans elke morgen voor 30 minuten. y yo estoy estudiando español cada mañana por 30 En de minutos. manier dat je spreekt Spaanse woorden uit en Nederlandse woorden uit, zijn heel anders. Y entonces cuando empieza gente a aprender español y ves las palabras en holandés son muy Ik heb diferentes. Engels in mijn hoofd en ik heb Yo Spaans in tengo mijn hoofd. inglés Ik en heb mi Nederlands in mijn cabeza, y hoofd. tengo el español en mi cabeza y también el holandés. En mijn vrouw praat met mij in Surinaams. Y mi esposa me habla en Surinam. Halleluja. Praise Amén. God. Halleluja. Amén. Praise God. Amen. Amén. Maar dank de Heer. Halleluja. Pero le doy gracias al Amén. Señor.
ben blij dat de Heer spreekt alle talen. Y yo estoy agradecido que Dios habla Amén. todos los Maar idiomas. ik beloof je, ik probeer mijn best te doen om het Ja. woord van God te prediken. Trato de hacer lo mejor de mí para poder predicar la palabra Amen. de Dios. Nou, laten we eens kijken wat God beval dat de ark, hoe de ark moet verplaatst worden. Vamos a ver cómo Dios quería que Numeri el hoofdstuk- arca fuera trasladada. Numeri hoofdstuk 4 vers 15. Y vamos a Número capítulo 4, versículo 15. Numeri hoofdstuk 4 vers 15 zegt, als nu Aaron en zijn zonen het deggen van de heiligdom en van alle gereedschap des heiligdoms en het optrekken des legers zullen vloeiend hebben, zo zullen daarna de zonen van Korath komen op de draken. Maar zij zullen de heilige niet aanroeren, dat zij niet sterven. Dit is de laatste der zonen van Korath in de tent der samenkomst. Números 4, This 15. Y cuando acaben Aarón y sus hijos de cubrir el santuario de todas las utensilios del santuario, cuando haya de mudarse del campamento, vendrán después de ellos los hijos de Coat para llevarlo, pero no tocarán cosas santas, no sea que mueran. Estas serán las cargas de los hijos de Coat en el tabernáculo de reunión. Nou, ik wil iets uitleggen dat staat hier in het Nederlands. Y yo quiero explicarle algo que está aquí en holandés. Ik weet niet wat het is in Spaans. Y yo no sé lo que sería en español. Maar het Nederlandse woord aanroeren, Y la palabra en holandés, aanroeren, ja, betekent letterlijk iets met de hand te aanraken. significa directamente tocar algo con la mano. Dus het is heel duidelijk dat zij de ark op de verkeerde manier vervoerden. Y esto es muy claro de que ellos transportaban el arca de la manera incorrecta. Het was niet op de manier die God had bevolen. No fue de la manera en que Dios le había ordenado. Dus ongeacht Jezus goede bedoelingen, Y aunque tenían buenas intenciones, deed hij iets wat hij niet mocht doen. pero era algo que no debían de hacer. Dus dit is een goede voorbeeld van hoe sommige christenen zijn. Y este es un buen ejemplo de cómo algunos cristianos son hoy en día. Weet je, veel christenen vinden tegenwoordig Y hay muchos cristianos en el presente dat het oké is als u iets verkeerd doet, als het voor een juiste reden is. que les parece bien cuando hacen algo equivocado para una buena razón. U kunt iets verkeerd doen als het voor de juiste reden is. Denk ik. Y usted puede hacer algo equivocado por una razón correcta. Maar helaas is dat niet zo met God. Pero lamentablemente no es así con Dios. Als u iets doet dat in strijd is met het woord van God, Y si usted hace algo que va en contra de la palabra de Dios, maakt het niet uit wat uw bedoeling is. no importa qué intenciones ustedes tengan. Het is nog steeds zonde. Amen. Y aún así sigue siendo pecado. Het is nog steeds zonde. Sigue siendo pecado. Begrijp je dat? ¿Me entiende usted Goede esto? bedoelingen is geen excuus voor zonde. Buenas intenciones no son excusas para el pecado. Amen. Goede bedoelingen is geen excuus voor zonde. Buenas intenciones no son excusas para el pecado. Ik denk wat het meest over dit verhaal wordt gevraagd is: Y yo creo que lo que más se pregunta acerca de esa historia es, waarom heeft Uza de ark aangeraakt? ¿por qué Usa tocó el arca? Waarom? ¿Por qué? Wel, ik geloof dat de reden dat Uza die ark aanraakte, Y yo creo que la razón por la cual él la tocó el arca was omdat het een normale reactie was op de situatie. fue una reacción normal en la situación que se encontraba. Wanneer iets op het punt staat te vallen, Y cuando algo está a punto de caerse, is onze normale reactie om onze hand uit te steken. y es una reacción normal que usted viene y estira la mano. Dit laat ook de denkwijze van Uza zien. Y esto muestra la reacción, cómo Usa estaba en este momento. Over hoe hij over de ark dacht. Y acerca de cómo él pensaba acerca del arca. Zie, ik geloof dat Uza te vertrouwd was geraakt
met die ark. Y yo creo que él estaba muy familiarizado con el Too arca. familiar, I Yeah. would say in English. Too familiar. He was Ja, too vertrouwd familiarizado con el arca. geraakt met die ark. Amén. Het was alsof hij een meubelstuk vervoert. Era como que se le estaba transportando un mueble. Amen. De ark stond in het huis van de vader van Uza, Abinadab. Y el arca estaba en la casa de el padre de Usa y Abinadab Voor 20 jaar. por más de 20 años. Hoeveel van jullie wisten dat? ¿Y cuántos de ustedes sabían esto? Voordat hij begon de ark te vervoeren, Y antes de que ellos iban a transportar esta arca, heeft de ark in de vader van Uza's huis gestaan estaba esta arca en la casa del padre de Usa voor 20 jaar. por 20 años. Het was in zijn huis voor 20 jaar. Estaba en su casa por 20 años. Is misschien mogelijk dat Uza is opgegroeid in zijn huis met die ark. Y hay una posibilidad de que él haya crecido en su casa con esta arca. Praise God. Halleluja. U kunt begrijpen dat het na 20 jaar niet meer zoals het... je kunt wel begrijpen dat na 20 jaar, dat was niet hetzelfde voor Uza. Y usted puede entender que después de 20 años no era igual para Usa. Het stond er 20 jaar. Él estaba ahí 20 años. Dat is een lange tijd om iets in je huis te hebben. Esto es mucho tiempo para tener algo en tu casa. Zie, de reden dat ik dit belangrijk vind, Y la razón la que me parece más importante is omdat ik denk dat het veel te maken heeft met waarom Uza die ark aanraakte. y esto tiene que ver por qué Usa tocó el arca. Ik geloof dat de reden waarom hij het heeft aangeraakt, Y yo creo que la razón por la cual él ha tocado esta arca is omdat is dat het had geen meer betekenis voor hem. era porque ya no tenía algo especial para él. Het was zo lang in zijn huis geweest Estaba tanto tiempo en su casa dat ik geen heilige voorwerp meer was. que ya no lo consideraba como algo santo. Net als ik heb gezegd, het was een meubelstuk in het huis van zijn vader geworden. Era como si tener un mueble en la casa de su padre. Amen. Mag ik een voorbeeld aan u geven? Puedo darle un ejemplo. Ik heb een tafel in mijn huis Tengo una mesa en mi casa die ik op straat heb gevonden y que yo la encontré en la calle en ik heb het opgeknapt. y yo la restauré. Het heeft mij heel veel werk en geld gekost. Y eso me ha costado mucho dinero y trabajo. En toen ik het af had en het was helemaal klaar, Y cuando ya la terminé, was het heel mooi. Het was prachtig. se volvió muy hermosa la mesa. Mooi laag eroverheen. Tenía un barniz encima. Zag het zo netjes uit als deze Y se preekstoel. miraba Ja. tan buena como esta pieza. Amen. Ik was heel voorzichtig om de tafel niet te beschadigen. Y yo fui muy cuidadoso para no dañar esta mesa. Het staat al meer dan 20 jaar in ons huis. Y ya está ahora más de 20 años en nuestra Ja, als casa. je ziet het, ik hou niet van verandering. Praise God. Y usted Amen. puede imaginarse Amen. que no me Hoeveel gustan mannen los hier cambios. houden van verandering? Amén. Nee, ik denk het niet. Praise God. Wij houden niet van Muchos verandering. hombres no les gustan los cambios en la casa. Praise God. De tafel staat bijna in dezelfde plek dat het altijd heeft gestaan. Y la mesa está en el mismo lugar de siempre que siempre ha estado. Amen. Zo je kunt begrijpen dat het na 20 jaar niet meer is zoals het vroeger uitzag. Y entonces te puede entender que después de 20 años no se va a ver igual como antes. Het is niet meer zo belangrijk. Y ya no es tan importante Na 20 jaar. después de 20 años. Huh? Ik gebruik het nu voor allerlei projecten in de huis. Y ahora la uso para todos los proyectos en la casa. Om de behang te doen. Para poder poner este papel que va Om en dingen te en la schilderen. pared, para pintar. Maar toen ik het eerst had opgeknapt. Pero cuando yo la arreglé y la puse bonita, Nee, pas op. Wat No, doe no. je daar? cuidado, ¿qué haces ahí? Dat is een mooie tafel. Esta es la mesa más bonita. Maar net als ik zei, over tijd, Pero con el tiempo dat is wel veranderd.
ya cambió esto. Het is nog steeds een mooie tafel voor Y mij. todavía Ik vind het nog sigue steeds een siendo mooie una mesa tafel. muy bonita. Maar het is niet zo bijzonder als toen ik hem voor de eerst heb opgenomen. Pero ya no es tan especial como cuando la primera vez yo la arreglé. De reden ik je dit vertel, Y la razón por la cual yo le cuento esto is omdat ik denk dat veel christenen in deze val trappen. y yo creo que muchos cristianos caen en esta trampa. Die raken zo vertrouwd met het woord van God Y ellos se familiarizan mucho con la palabra de Dios en zijn geboden, y sus dat mandamientos, ze gewoon niet meer dezelfde eerbied voor het hebben. que ya no tienen reverencia como antes. Niet dezelfde eerbied als vroeger. No es de la misma reverencia como antes. Weet je nog hoe het was toen je voor de eerst wordt gered? ¿Saben ¿Ah? ustedes cómo era como cuando la primera vez que usted fue Amen. Dat is salvo? heel kort voor Brother Ray. Hallelujah. Y esto es muy reciente para el hermano Ray. Amen. Ray. Maar weet u nog hoe bijzonder het woord van God was Y toen we het saben voor het eerst hoorden prediken? ¿Qué tan especial era la palabra de Dios cuando usted la escuchó por primera vez? Nou, het is meer dan 40 jaar geleden dat ik voor het eerst een Pinkstergemeente binnenstapte. Y fue más de Fíjate. 40 años en que yo entré a una iglesia pentecostal. Nou, ik herinner me nog steeds de kerk waar ik voor het eerst het woord van God hoorde prediken. Y yo aún me acuerdo de la iglesia cuando yo fui por primera vez y escuché la palabra de Dios predicando. Het was in Hurfest, Duitsland. Y esto fue en Hofdorp, Alemania. Hurfest. Hofdorp, Ja, Okay. Duitsland. Alemania. Amen. Amen. Alemania, yes. En mijn voorgangersnaam was Brother Patton. Y el nombre de mi pastor era Patton, that was Patton. Patton, like, George Patton that went and, praise God. Amén. Amen. Hallelujah. Amen. Maar dat was meer dan 40 jaar geleden. Pero fue más de 40 años. Maar gelukkig, het woord van God brandt nog steeds in mijn hart. Pero gracias a Dios, la palabra de Dios todavía aún Amén. arde en su corazón. Maar het probleem is, Pero el problema es, wij worden zo vertrouwd met het woord van God. y nos familiarizamos con la palabra de Dios. Ik heb dat gehoord. Y yo Ik ken dat. también esto lo he Brother escuchado. White heeft dat zo Yo vaak conozco gepredikt. esto. Brother White heeft dat zo vaak gepredikt. Y el hermano White ya lo ha predicado tantas veces. Oh, hij gaat weer over de doop in Jezus' naam. Y de nuevo va a predicar acerca del bautismo en el nombre de Jesús. Amen. Amén. Maar weet je waarom vertrouwheid gevaarlijk is? ¿Y sabe por qué en familiarizarse es muy peligroso? Nou, ik zal heel langzaam doen, want ik wil het goed vertaald. Y lo voy a decir muy despacio porque lo quiero que lo traduzca bien. Omdat vertrouwheid minachting voortbrengt. Porque la familiaridad produce menosprecio. De reden dat vertrouwheid minachting voortbrengt, Y la razón por la cual la familiaridad trae menosprecio is vanwege ons verlies aan intimiteit. es porque nosotros perdemos intimidad. Nou, met andere woorden, als wij mensen of situaties intiem leren kennen, En otras palabras, cuando estas situaciones y las personas aprenden de esto íntimamente, ontdekken wij hun tekortkoming. entonces nosotros descubrimos sus faltas, Omdat wij zijn intiem geworden. porque nos hemos vuelto íntimos. En dit kan onze bewondering voor hun vervangen door irritatie en minachting. Y esto puede reemplazar nuestra admiración por irritación o desprecio. Door hun goed te kennen, Por medio de conocer laat bien, ik zo zeggen, het verandert onze gedachten over hun. nos cambia el pensamiento acerca de ellos. En dit gebeurt omdat meer kennis openbaart imperfecties. Y esto es porque todo eso se pone a la vista de sus imperfecciones.
waardoor wij ongevoelig worden voor positieve eigenschappen van hem. donde nosotros los volvemos insensibles a sus cualidades. En dan het leidt tot een focus op negatieve gewoontes. Y esto nos lleva a enfocarnos a sus costumbres negativas. En luister, dit kan ook gebeuren in kerkelijke en huwelijke relaties. Y esto pasa en la iglesia y en las relaciones de matrimonio. Als wij de duivel toestaan het tegen ons te gebruiken. Y si le permitimos al diablo, esto nos usa para en contra de nosotros. Ik ken mijn vrouw heel goed. Yo conozco a mi esposa muy bien En ik weet haar fouten. y yo sé sus defectos. Zij zal niet toegeven dat ze Ella fouten. no lo va a aceptar. Amen. Onze vrouw heeft geen fouten, right John? Nuestras Right. esposas, Geen mujeres, no tienen fouten. defectos. Wij kennen onze vrouw's fouten. Nosotros conocemos los errores de nuestras En als esposas wij zijn niet voorzichtig zijn, y tampoco somos cuidadosos. wij kunnen wel op dat focussen. Y nosotros nos podemos enfocar en esto Tot al wij zien, hasta que fout. nosotros vemos y todo lo que vemos está erróneo. en dat is de vrouw kan ook doen met haar man. Y es lo mismo que la mujer hace con su esposo. Ik heb een paar fouten, oké? Ik geef Yo u dat tengo toe. unos errores muy aparte. Oké, mijn vrouw zegt misschien dat ik heb meer, maar Yo lo admito, mi esposa dice que yo tengo más ik geef toe weer dat er is alleen een paar. Praise y God. yo le acepto Aleluya. que son un par, no muchos. Heel klein fouten, praise Muy God. Pocos Niet zo groot pequeños, als haar fouten. no tan grande como los errores de ella. En voor een of andere reden, soms voel ik wel dat zij kijkt echt goed naar mijn fouten. Y por alguna razón yo veo que ella ve muy bien a mis errores. Amen. Ik weet dat ik een beetje dingen te zeggen dat mannen wil altijd zeggen tegen een vrouw. Praise Y yo God. sé que voy a Halleluja. decir algo que hombres le Aleluya. dicen siempre a sus esposas. En ik maak het zeggen, because mijn vrouw is boven en ik hier ben beneden. Y yo puedo decirle que ella está allá arriba y yo acá abajo. Maar dit is het probleem als wij beginnen intiem te worden met elkaar. Y este es el problema cuando nosotros los volvemos íntimos unos a los otros. Ik wil jullie goed leren kennen. Yo quiero conocerlos a ustedes muy bien. Ik hou van jullie. Yo les amo. Ik ben mijn broers en zussen. Ustedes son mis hermanos y hermanas. Maar de gevaar is dus op een gegeven moment, Pero el peligro es que a un determinado momento ik ken je zo goed, te conozco tan dat ik bien begin jouw fouten te zien. que empiezo a ver tus errores. En dan word ik geïrriteerd. Y entonces esto me irrita. En de duivel kan wel die irritaties gebruiken. Y el diablo puede usar todas estas irritaciones. En dan we're geïrriteerd met elkaar. Y cuando Wij estamos bidden niet voor elkaar. irritados uno con los otros, entonces no oramos para uno con los En otros. we're zo geïrriteerd met John en Y estoy tan irritado con el hermano John. Leonardo. Ik kan Y el dat niet hermano verstaan. Ik ben Leonardo. zo Y geïrriteerd. yo no En lo puedo entender y me irrita mucho esto. ga niet voor hen bidden. Y voy a orar por él. No voy a orar por él. Ik heb goede bedoelingen Yo tengo om, buenas intenciones om met hen te leren kennen. para poder conocerlo mejor. Maar ja, Pero bueno, dat is de gevaar. este es el peligro. En het moet ons niet tegenhouden om elkaar te leren kennen. Y esto no los detiene para conocernos unos a los otros. Amen. Nou, er is iets anders wat ik in dit verhaal zie en dat mij opvalt. Y yo veo también en esta historia que me llama la atención. Is de manier waarop David zijn voorbereidingen aanpakte om de ark thuis te brengen. Es la manera en que David abordó todos los preparativos para trasladar esta. Als u Arka. het hele verhaal zal lezen, Y si usted leyera toda la historia, zal u zien dat David niet veel mensen had overlegd over het terugbrengen van de ark. usted pueden ver que David no le dijo o explicó a las personas de la manera en que tenían que transportar esta arca. Ja, hij heeft wel mensen gezocht om
om wat hij moest doen. Claro que él buscó personas y le dijo lo que tenían que hacer. En it's good om mensen te vragen advies, praise God. Y es bueno que él también le pidió consejo a las What hij personas. deed was goed. Lo que él hizo fue bueno. Dat is goed om advies van anderen te vragen Y es bueno pedir consejo de otros wanneer u een beslissing moet nemen. cuando usted tiene que tomar una decisión. Dit is wat de Bijbel zegt. Y eso es lo que dice la Biblia. In Spreuken hoofdstuk 11 vers 14 staat. En Proverbios 11, capítulo 14, Spreuken dice, 11 vers 14. Als er geen wijze raadslagen zijn, vervalt het volk. Maar de behoudenis is in de veelheid de raadsleden. dice, donde no hay dirección sabia, caerá el pueblo, mas en la multitud de consejeros hay seguridad. So je moet begrijpen, David bedoelde het goed in wat hij deed. Así que usted tiene que entender, David Hij heeft gevraagd hoe hij moet. quería hacer algo bueno. Hij heeft gevraagd hoe hij die ark moet thuisbrengen. Él preguntó, pidió consejo, cómo debía de haber sido trasladada En de esta mensen arca. heeft hij de raad gegeven, zegt nou, zet het op een kaart Y entonces le dijo, ponla aquí en el carro en laat die assen het trekken. y deja que esos bueyes la carguen. En weet je waar hij dat idee gekregen? ¿Y sabe de dónde sacó esa idea? Dat is precies hoe de Filistijnen heeft het gedaan. Y es precisamente como los filisteos Toen de hicieron eso. Filistijnen waren klaar met die ark, Y cuando los filisteos estaban cargando esta arca, they had it op een nieuwe kaart geplaatst met Ellos- assen en het naar. también lo pusieron Pero a un ahí- carro nuevo con bueyes y también lo trasladaron de esa manera. En hij heeft het gestuurd terug naar Israël. Y después lo enviaron a Israel. Zo hij had hetzelfde idee. Así que él tenía las mismas Hij bedoelde ideas. het goed. Él tenía buenas intenciones. Zie, het maakt niet uit hoeveel mensen David had geraadpleegd. No importa cuántas personas le dieron consejo a David, Het was niet volgens het woord van God. no fue según la palabra de Dios. Ja, David had gevraagd hoe hij moest het doen. Así que David le preguntó cómo debían de haberlo hecho. Maar je kunt nergens lezen in dit verhaal dat hij ooit om de raad van God vroeg. Pero usted puede leer en esa historia, nunca está ahí, él le pidió el consejo a Dios. Hij heeft nooit God gevraagd, hoe moet ik dit doen, Él God? nunca le preguntó a Dios, ¿cómo debo de hacer esto, Dios? Zie, omdat er is overeengekomen dat het juist is. En er was dat mensen zijn samengekomen en zijn overeen dat dit is hoe je het moet doen. Él estaba convencido de que todas las personas que se reunieron y dijeron cuál era la manera correcta, Dat betekent niet dat het juist is. no significaba que era lo correcto, Amen. Het betekent niet dat het correct is. no significaba que era lo correcto. Maar helaas gebeurt dat ook in de kerk. Pero lamentablemente sucede esto también en la iglesia. Neem als voorbeeld de doop in de titels van Vader, Zoon en Heilige Geest. Tome como ejemplo acerca del bautismo y los títulos del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Jezus heeft ons nooit verteld die titels te gebruiken op de dopen. El Señor Jesús nunca nos dijo que debíamos usar los títulos para bautizar. Maar doordat leiders van kerkorganisaties eens zijn geworden, Pero como los líderes de las organizaciones de la iglesia se han vuelto de acuerdo, dopen zij op deze manier. bautizaron de esta manera. Ook al is het niet wat het woord van God zegt. Pero aún no están diciendo qué es lo que dice la palabra de Dios. En die andere kerkorganisaties zeggen dat wij verkeerd zijn hoe wij dopen. Y en otras organizaciones de la iglesia dice que nosotros estamos equivocados como nosotros bautizamos. Ik hoop, Ray vindt het niet eerlijk, maar Ray heeft, iemand heeft tegen hem gezegd, hij zag his video, en hij zei, wat je doet is verkeerd. Y espero que Rey no se moleste, pero alguien le dijo que cuando Ja. vieron su video le dijeron que estaba muy equivocado. Hij wil aan de mensen laten zien dat hij heeft ook gekozen om Jezus te volgen. Y él nada más quería mostrarle a las personas que él había escogido para seguir al En hij was Señor gedoopt in Jesús. Jezus' naam. Y es bautizado en el nombre de Jesús. En iemand schreef, wat deed was verkeerd. Y alguien le dijo, lo que tú hiciste Je es moet het op erróneo. titels doen. Tú tienes que hacer en los Praise títulos. God. Hallelujah.
Amen. Maar ik geloof wat dit woord van God zegt. Pero yo creo en lo que dice la palabra de Dios. Bekeert u en laat u dopen in de naam van Jezus Christus voor de vergeving van je zonde. Arrepiéntese y sea bautizado en el nombre de Jesús para el perdón de sus pecados. Amen. Amen. Nou, zoals ik eerder heb aangegeven, Y como anteriormente ya les señalé, it was God's voorgeschreven manier om die ark te verplaatsen op de schouders van de Levieten. y fue de la manera en que Dios prescrito cómo debió de ser transportada el arca por medio de los levitas en sus hombros. Maar zo had David het niet gedaan. Pero así no lo hizo David. Hij had goede bedoelingen, Él tenía buenas intenciones, maar heeft God niet gevraagd. pero no le preguntó a Dios. Nou, ik zou graag willen denken dat David dat uit onwetendheid heeft gedaan. Yo quiero pensar que David actuó así por ignorancia. Ik begrijp dat. Sommige mensen doen domme dingen uit onwetendheid. Yo sé que hay personas que hacen cosas tontas por ignorantes, Maar dat kan ik niet zeggen over Abinadab. pero esto no lo puedo decir acerca de Abinadab. Abinadab, de vader van Uza. Abinadab, el padre de Usa. Nou, in mijn studie van deze versen En mi estudio de estos versículos, heb ik gelezen dat veel Bijbelgeleerden geloven dat Abinadab een Levite was. he leído que en estos versículos muchos eruditos bíblicos creen que Abinadab era un levita. Als je leest de hele verhaal, Si lee toda esa historia, je moest eigenlijk, was het eerst in 1 Samuel en ook in 2 Samuel si lezen. lo lee en Primera de Samuel y también Segunda de Samuel, Als je keek waar Abinadab leefde, y si ve usted cómo vivía Abinadab, je kunt wel eruit komen dat hij waarschijnlijk een Leviet was. y usted puede saber que él probablemente era un levita. Als Abinadab een Leviet was, Y si Abinadab era un levita, dan moest zijn kinderen en hij Gods gebod over de ark kennen. entonces él y sus hijos, él le debió haber enseñado acerca de los mandamientos acerca del arca. Hij moest zeker weten hoe die ark moet vervoerd Él worden. tenía que saber con seguridad cómo esta arca debía de ser transportada. En ik denk, misschien is dit de reden waarom Gods straf voor Uza zo zwaar was. Y yo creo que esta fue la razón por la cual Dios castigó tan fuertemente a Usa. Omdat de familie wist wat het woord van God zegt. Porque la familia sabía de lo que decía la palabra de Dios. Je kan mij niet zeggen dat zijn vader heeft hem nooit verteld over Usted- hoe dit ark moest gedragen worden. Usted no me puede decir que su padre nunca le contó cómo debía ser trasladada esta arca. Het heeft 20 jaar in zijn huis gestaan. Se mantuvo por 20 años en su casa. En je zegt tegen mij, we hebben nooit over gesproken? Y usted no va a decir, nunca me lo habían dicho. What's that? Oh, ¿qué es esto? Oh, that's the Ark of the Covenant. Esto es el arca de Dios. Okay. Oh, Oh. oké. Wat gaan we eten vandaag? ¿Qué vamos a comer hoy? Ja, het is zo, hier is die ark in ons huis. Está el arca en nuestra casa. En wij praten nooit erover. Y no Praise God. hablamos acerca de esto. Dat is een van die dingen wij praten niet over. Y esa es de las cosas en la cual no Maar hablamos. papa, hoe is het hier gekomen? Pero, Nou, ¿cómo ik es wil er que niet llegó over acá? praten. Praise No, es God. que no quiero hablar de esto. Mag je dit aanraken? Puedo tocarla. Come on. Huh? Sí. Je weet Vamos. zeker, Tú je hebt debes de kinderen in saber. huis, right? Tú tienes hijos en la casa. Ik wil het aanraken. Yo quiero tocarlo. Kijk eens naar kap. Miren a, De eerste ding zij wil doen, zij kwam hier en ze zag dit. Zij a wil la het aan- pequeña Tali. Ella vino acá y empezó a tocar acá. Het is een kind. Es un niño, Dat is wat una kinderen niña. wil doen. Y eso es lo que niños hacen. Zo ik weet zeker dat de vader Yo heeft tegen estoy zijn zoon seguro gezegd, zijn que zonen zeg maar, El padre le dijo a sus hijos, niet aanraken. no lo toquen. Daarom denk ik wel
dat de straf dat God aan Uza heeft gegeven zo sterk. Y por eso creo que el castigo que Dios le dio a Usa fue tan fuerte. Hij wist dat het was niet toegestaan. Él sabía que no estaba permitido. Praise God. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Zijn wij vandaag ook zo ver gekomen? Zijn wij vandaag ook zo ver gekomen? Hemos Dat- llegado hoy tan lejos Dat wij zijn ook zo vertrouwd geraakt met de dingen van God. que nos hemos familiarizado con las cosas de Dios. Dat het ons niet uitmaakt wat de Bijbel zegt. Que a nosotros no nos importa ya lo que dice la Biblia. Gisteravond sprak ik met de jongeren over onverschilligheid. Y ayer estaba hablando yo con los jóvenes acerca de indiferencias. Ik geloof dat het een grote probleem is waarmee vandaag in de wereld te maken hebben. Y yo creo que es un gran problema el que lidiamos hoy en el mundo. Ik heb hem verteld, onverschilligheid op individual niveau en op breder social niveau Yo le dije que la indiferencia tanto a nivel individual como a nivel social heeft zich wereldwijd verspreid. está ampliándose mundialmente. Er zijn gedocumenteerd gevallen van mensen Hay casos documentados acerca de personas die midden op de straat gewond raken. que caen en las calles Terwijl groepen mensen voorbij lopen. mientras pasan un grupo de personas. En je weet dat niemand een vinger uitsteekt om hen te helpen. Y ustedes Right? saben que nadie extiende un dedo para ayudarle. Nou, vroeger hielpen mensen elkaar als u in een probleem komt. Y antes se ayudaban las personas unos a los otros cuando tenían problemas. Maar wat doen ze nou? Pero ¿qué hacen ahora? Nou, ze No. pakken alleen hun telefoon en maken ze een video. Ellos agarran el teléfono y toman un video. Ik heb tegen hen gezegd, ik weet zeker als ik zal doodvallen op straat, Y yo les he dicho que yo estoy seguro que si yo me caigo muerta en las er is calles, zeker iemand daar om een video te nemen. y de seguro hay alguien que va a filmarme. Maar broers en zusters, Pero hermanos y hermanas, er komt een oordeelsdag. viene un juicio después. Een dag waarbij allemaal voor de rechterstoel van Christus zullen moeten staan. Un juicio donde nosotros vamos a estar a la derecha de la silla del Padre. Een dag waarbij uit het boek worden geoordeeld. Un día donde el libro de la juicio será The book is the abierto. word from God. Y esa palabra, ese libro es la palabra de En Dios. die dag kwam plotseling voor Uza. Y ese día cayó así de repente para Usa. De Bijbel zegt dat zij allemaal zongen en dansten en God aanbaden. Y la Biblia dice que todo eran cánticos y danzaban para atraer la atención de Dios. En toen zij aan de doorsvloer van Nishan aankwam. Y esto dice que That is the doorsvloer, the threshing floor in English. The threshing floor. Where they, do the wheat and doorsvloer. que esto, amén. What's the doorsvloer? They even threshing floor. Threshing floor. Where they would separate the wheat from the chaff. The doorsvloer. Entonces será el trigo separado de la cizaña. Amén. Yeah. It was a ground that was specially hard so that you could beat it. Entonces, en el suelo de pedregal será separado de la cizaña por él. Maar toen zij kwam bij that doorsvloer, Pero cuando ellos llegaron a este suelo, is die ark geschud. entonces el arca fue movida. Mijn vraag aan u vandaag. Entonces mi pregunta hoy es, Wat zal je doen als de kar die uw hoop en uw dromen draagt vandaag zal schudden? ¿qué pasaría si el carro donde lleva sus sueños y sus esperanzas sería sacudido? Denkt u dat uw goede bedoeling u zal helpen? ¿Ustedes creen que sus buenas intenciones le ayudarían? Uza had goede bedoelingen.
Usa tenía buenas intenciones. Maar verloor toch zijn leven omdat hij niet volgt wat de Heer had bevolen. Pero él perdió su vida porque él no siguió las instrucciones que Dios había mandado. Waarover spreekt de Heer vandaag tot? Entonces, ¿qué le dice hoy el Señor a usted? Zijn er dingen in uw leven die u moet veranderen? ¿Hay cosas en su vida que usted debe cambiar? Kan God nog steeds tot u spreken vanuit zijn woord? ¿Puede hablarle Dios hoy desde su palabra? Of is zijn woord zo vertrouwd wordt dat het geen effect meer op uw hart heeft? ¿O ya se ha familiarizado con su palabra que ya no le hace efecto? Misschien bent u vandaag gekomen met goede bedoelingen om Jezus te dienen. Y tal vez de pronto usted vino hoy con buenas intenciones para servirle a Dios. Maar goede bedoelingen kan gehoorzaamheid aan het woord van God niet vervangen. Pero las buenas intenciones no pueden reemplazar la obediencia de la palabra de Dios. Goede bedoelingen kunnen het naleven van het gebod van God niet vervangen. Y las buenas intenciones tampoco pueden ser llenadas con los mandamientos de Dios. Er zijn veel mensen die door de deuren van de kerk zijn gekomen met goede bedoeling om hun leven te veranderen. Y hay muchas personas que han entrado por esta puerta de la iglesia con buenas intenciones para cambiar su vida. Om vervolgens te vertrekken zonder te proberen te bidden en God te zoeken. Y luego seguirán sin tratar de orarle a Dios y buscar de Dios. Laat het vandaag niet met u gebeuren. No deje que le suceda esto hoy. Ga vandaag niet met goede bedoelingen weg. No se vaya con buenas intenciones hoy. U moet hier vandaag vertrekken vervuld met de geest van God. Usted tiene que irse lleno del Espíritu Santo hoy. U moet hier vandaag weggaan, vastbesloten om voor God te leven. Y usted tiene que irse hoy seguro de que usted va a decidir vivir para Dios. U moet hier vandaag weggaan met God en Jezus Christus in your heart, praise Usted God. tiene que irse hoy con Dios y con el Señor Jesucristo en su corazón. Je moet weggaan met een vastbesloten idee dat het maakt niet uit wat zal gebeuren in je leven. Usted se tiene que ir hoy con una decisión determinada, no importando lo que pase en su vida. Dat niet zal u scheiden van de liefde van God en Jezus Christus. Y nada le separará del amor del Señor Jesucristo. Amen. Luister, God, goede bedoelingen brengen u niet naar de hemel. Buenas intenciones no lo llevarán al cielo. Wat u vandaag naar de hemel zal brengen is geloof in Jezus Christus. Lo que hoy lo llevará al cielo es creer en el Señor Jesucristo In gehoorzaamheid aan y het ser woord van God. obediente a la palabra de Dios. Ik sluit hiermee. Y voy a cerrar con esto. Misschien ben u vandaag hier gekomen Tal vez vino hoy acá en u hebt het geestelijk moeilijk gehad. y usted tiene espiritualmente dificultad U hebt goede bedoelingen gehad om uw leven geestelijk op orde te krijgen. y usted ha tenido buenas intenciones para poner su vida en orden espiritualmente. U hebt goede bedoelingen gehad om meer te bidden. Y usted tiene buenas intenciones para orar más. U hebt goede bedoelingen gehad om uw Bijbel meer te lezen. Y usted tiene buenas intenciones para leer más la Biblia. Maar goede bedoelingen kan je niet helpen. Pero las buenas intenciones no te ayudarán. Net als ik heb gezegd, wat je nodig hebt vandaag is de kracht van de Heilige Y Geest. como ya lo había dicho, lo que usted necesita hoy es el poder del Espíritu Santo. En wat je moet doen is komen en God beloven dat je gaat doen wat God heeft gezegd in zijn woord. Y lo que usted tiene que hacer es venir a donde Dios y prometerle a Dios que usted va a hacer lo que Dios le ha mandado hacer. Do what God zegt in zijn woord om te doen. Haga lo que Dios dice que su palabra dice que usted debe de hacer. Deze altaar staat open, mensen. Ese altar está abierto para las Die personas een goede bedoeling willen veranderen. que quieren cambiar sus buenas intenciones. Wil je je goede bedoelingen veranderen in gehoorzaamheid? Quieres cambiar tus buenas intenciones en obediencia y servirle a Dios. Dan kom en laten we bidden samen. Entonces venga, vamos a orar juntos. Amen. Praise God. Gloria a Dios.
Free audio post-production by alphonic.com.